te koud, dat is te koud. Want het moment is aangebroken dat we toch afscheid van u gaan nemen. Moeten nemen. Ik vergeef niet dadelijk het woord, maar eerst zal ik nog gaan zeggen. We hebben boete die 3 jaar, want we kennen ons al veel langer, hebben we meteen opgetrokken. Er was echt een waardige prins. Daar hebben ze mij door half Limburg laten rijden om bij de leden allemaal een schoppelaar te brengen. En toen droeg ze even hel met, alleen ik word de chauffeur en ik moest die juffrouw herbrengen. Dat heb ik heel graag gedaan. Gisteren hebben we afscheid biedig toegenomen. Ook op een gegeven moment ook een emotioneel moment. Het was niet makkelijk, maar het was zo. Dat hebben ze niet alleen gedaan. Dat hebben ze ook met papa en mam gedaan. En papa en mam, die horen er zo bij. Maar voor dat we tegen het woord gaan geven, of we eerst het woord geven aan jeugdblind Nigel. Nigel, kom eens erbij. Aan dicht de microfoon en een woordje aan Bo. Ik doe het maar even in het Nederlands, anders kan ik het heel even verstaan. Ik zal het kort houden. Bedankt voor gewoon alles. Het was een unieke ervaring die ik niet had willen missen. Ik heb er enorm van genoten, samen met jou. En wie kan ik nu zeggen dat zijn prins extra naar Hoensbroek is verhuisd om langs te zien fietsen en hem te helpen stijbelen. Hopelijk, als ik een keer langskom, ben je wel thuis en kunnen we een grote bak koffie drinken samen. Even wachten, want je gaat daar een heel levensverhaal vertellen. Maar ik moet het maar even doen. Ja, lieve wat Nigel zei, een bak koffie drinken, dat kent Paul wel. Dat kent er 's morgens, dat kent er 's middags, maar dat kent toch midden in de nacht. Dan zit de veer vol van beren en zei Paul, oh, doe nog maar nog een tas koffie. En dan heeft hij op zijn gemaakt een tas koffie. Ja, Paul, ik zag het al, de kent zit niet alleen. Daar hebben ze ook niet alleen gedaan, want dat is ook wat steun van die papa en mam gehad. En voor papa en mam wel van een paar vrouwen. Morgen Tom en Mariette op de bühne spelen. Ja, Donald Marie-Louise. Ja, hoe moet ik beginnen? In 2019 is de voorzitter Richard Holthuis en ik zijn op jeugd geweest. En vanaf dat moment voelt het meteen goed. Er was meteen een klik, maar ja, die klik houd je met de 2 jaar sowieso met de krankleer, want je zit uniek. Zowel Mark, die is prins bij de krankleer geweest, en Paul is jeugdprins, en hoe zelfs grote prins geweest. En je weet wie dat dan bij de krankleer werkt, we hebben het net ook met Wim over gehad, ja, dan weet je wie gewoon dat soort dingen kunnen zien. Ik zag ook zoals, ja, hij koos niet alleen. We zijn natuurlijk altijd welkom geweest. Ook de alternatieve optochten die er waren en de alternatieve dingen die we toch met corona gedaan hebben. Moesten we toch altijd even langs de Nachtegaalstraat en dan stik ze met de kroeg, schrobbelaar klaar en dan moesten we altijd in de schrobbelaar drinken. Gisteravond was hetzelfde verhaal. Toen dacht ik zo, we hebben genoeg gedronken. En toen kwam nog eens een keer de broodjes aan de tafel. Ik ben gewoon nog in het pak, want ik heb er niet helemaal aan gehouden aan die broodjes eten. We vinden dat gewoon zo dat je dat gedaan hebt. En we willen u daarvoor ook hartstikke bedanken. En we hebben nog een kleinigheidje. En ik wil de voorzitter vragen. Om het eerste een poes bloemen via Paul aan de man te geven.
Ja, Don, voor dich hebben we natuurlijk ook gehad. Geen vogelkuurtje, niks wat met vogel te maken heeft, maar we willen dich ook een kleinigheidje aanbieden, via Paul. Ja, Don en Marie-Louise, die blijven natuurlijk niet bij. We gaan ons nog altijd lekker zien, verbellen we de telefoons van elkaar, als je net weet ook voor elkaar op te komen. Dat hebben we gisteren gemerkt, dat hebben we in de hele periode die Paul Prins werk gemaakt. Je zit gewoon heel warm nu. Dank daarvoor. Morgen een applaus. Ja, wat zou ik zeggen? Ik wil met aanhang en al bedanken voor al wat je gedaan hebt. Maar ook wat je met Kronkelriet doet en de gelukken was. Dat is gewoon super. We staan er hier te wachten en een rondje. Ik vind dat gewoon super. Klasse. Geef een applaus. Ja, Don, dank u. Het zit er bijna op. Ja, Paul, we moeten de pap en de man medaille terug hebben. Dus ik wil vragen om eerst de man, de pap en man medaille af te doen. Ja, Paul, voor pap geldt dat hetzelfde. Ik wil zijn pap ook de medaille afnemen. Ja, sorry. Ja. Morgen davond applaus voor de Don en Marie-Louise van de Laagschot. Gerrit Butenmars als afmars voor de familie van de Laagschot. Ja, Paul. We zijn op Pino, maar niet helemaal. Want daar je leidt ook net voor. Draai je een beetje om, dat doe je ook kunnen zien, want dat is het geheim. Je mag rustig aan, Paul. Ja, Paul. Ik ga nu langzaam het woord aan dich geven. Neem gerust een tijd. Ik heb zo'n tas koffie gekregen als je dat wilt. Dat wil ik verzorgen. Maar aan dich het woord. Ik heb geen speakbriefje of niks. Maar ik wil als eerste die mannen hierachter willen bedanken. In het bijzonder Ron. Wie ik nog wil bedanken zijn natuurlijk mijn ouders. Natuurlijk de ouders van de jeugdgrens, Ron, de zusje van de jeugdgrens. Ik zie daarachter opa en oma Wensen zitten. Die wil ik natuurlijk ook bedanken.
Ik zie achter in de zaal, even kijken, zie ik eentje staan, nummer 2 zie ik er niet bij staan. En dat is Jos en Wim, die wil ik ook eventjes bedanken. De 5 van de Geleen natuurlijk, die wil ik ook bedanken, of de andere 4. En die kleine opzonner hier. Kijk, even stiekem. Ja, dan kan die weg. Natuurlijk kan jij ook niet meer liggen in huis. Nigel, kan ik jou ook bedanken. De leuke tijd die we gehad hebben. En gegarandeerd, vanavond, denk ik samen nog een bak koffie. En dit is voor jou, als aanleiding. Dan wil ik de dansmerietjes ook bedanken en de dansmerietjes die helaas afscheid hebben genomen bij ons ook bedanken. Ik hoop dat ik geen vergeten ben, maar de enige die ik sowieso nog wil bedanken, ik zie hem hiervoor niet meer zitten, en dat is sowieso mijn broer en zijn schoonzus. Ja, Paul, het zit er bijna op. Maar ik heb gisteren eigenlijk gezegd dat het uitroepen dat speciaal is, met aftreien ook. Ik wil de raad vragen om allemaal naar rechts of naar links te gaan. En Paul, kom je staan? Mag ik vragen dat de dames achter de bar het leeg goed doen? Leon, van het Geluid en Leeg, ook hartstikke duister in de zaal. Ze hebben allemaal een zaklampje in de tas. God dat gebroken. Paul, moment speciaal voor dich. Jol heeft nu speciaal voor mijn dingen Paul van der Laarschot en ook voor Nigel. Kom er iets samen brengen nog eindelijk hier. Houd me vast, met vaste oren, met z'n allen. Houd me vaste oren. Loop ik alsjeblieft niet los. En wat zal ik aan je denken, wie het allerlei kost. Houd me vaste oren. Loop ik alsjeblieft niet kom. Vaste oren, spiert leven met een lach en met een droom. Houd me vaste oren. Zo is
denken wie het allerlei was. Houd niet vast met vastelovend, loop niet alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is weer te leven, met een lach en met een traan. Houd niet vast met vastelovend, zo is ik alleen het kind. Du blieft immer mijn allerleefste en ooit die vastelovensprins. Oh, kippenvel, kippenvel. Op de zomer, herfst en winter, alles vliegt zo vlot voorbij. Toch wil ik al dat genieten, met die liefste aan mijn ziel. Wat een geuren, wat een kleuren, vastelovend in de lucht. En ben ik in 1 seconde, toch aan al dat schoons verkocht. Dan kom ik 1 keer op een nootje met z'n allen. Houd me vast met vastelovend, loop me alsjeblieft niet los. Immer zal ik aan ik denken, wie het allerlei kost. Houd me vast met vastelovend, loop me alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is wie het leven, met een lach en met een traan. Houd me vast met vastelovend, loop me alsjeblieft niet los. Immer zal ik aan ik denken, wie het allerlei kost. Houd me vast met vastelovend, loop me alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is wie het leven, met een lach en met een traan. Houd me vast met vastelovend, zo is ik alleen het mens. Doe niks door mijn allermeeste en ik, die vastelovensprins. En ook die vastelovensprins. Mensen, dank jullie wel. En doe een goed applaus voor Paul en Nigel. Ja, Paul en Nigel. Ik weet niet wat 3 jaar geleden, ook hier, toen was ik een tijdje op, volgens mij was ik op de receptie, als ik me niet goed vergis, of op de zitting was dat. En op de sluiting inderdaad. En nu 3 jaar weer zit je nog steeds prins. Dus ik vind het speciaal dat we eigenlijk een prins in de familie hebben van de Laarschot, die 3 jaar lang prins is geweest van in de vereniging. En dat maakt ze misschien, en ik hoop, nooit meer met. Want dat blijft voor onze familie speciaal. En daarom ben ik ook speciaal vanuit de proclamatie van Gebroek hier naartoe afgereisd, voor de einde keer het nummer te brengen wat speciaal is voor mij. Vasteloven samen en maak er nog een schoon seizoen van. Morgen een applaus voor de gedosten. Gerne buitenmars als afmars voor de rusten. Goed, we gaan gauw weer, want we liggen hier achter op het programma. Morgen de voorzitter. Geest toe. Ja, doe ik maar frietje mayonaise. Morgen de voorzitter. Morgen de voorzitter vragen om naar voren te komen en wil steeg Paul de steeg aan doen. Ja, voorzitter, wil ze hem dan ook de ketting aan doen? Ja, voorzitter, wil ze hem ook de keer aan doen? En als laatste natuurlijk de zater. Ja, meneer de voorzitter.
voorzitter, dat doen we toch nog één ding, want dadelijk heb je het APK en dan verweten we wel wat dan kind kan gebeuren. Dat ze morgen het pak goed doen. Nu is tijd voor Paul van der Laarschot. Ja, Paul, we laten niet in met hij niet achter. Je krijgt natuurlijk ook van ons de zone reddingsmedaille. En ik weet niet bij de voorzitter uit. Richard. Ben je moe? Ja, Paul. Ik heb ze natuurlijk in een steektrek kopen en de wedstrijd over voor €1,11. Maar we hebben een probleem. Onze penningmeester, die is er niet. Hebben ze een voorkeur, behalve ik, en wij dat ze dat denk wil schermen. Ja, het is een broer. Zijn broer. Oh, Erwin, dan komt maar een stabiel. En dan ben ik zoet. Dan moest u dat maar in vangst hebben. Het is jammer dat ik het met jou moet doen. Maar zoals je opgehouden. Maar zoals je ziet, mag je zo'n aantal potjes. Er zit €1,11 in. Maar ik moet erbij zeggen, of jij samen met je broer het eruit haalt, ben voorzichtig, want er is een koffietrap op. Goed, dankjewel Paul. Blijf even staan. Ik wil de rood vragen over het druk kunnen gaan achter de bunkjes. Ja, want Paul, we hebben er gisteren ook over gehad. En het is gebruikelijk bij de kronkelaren dat ze bij de APK gaan komen. En iedere prins die aftreedt, die is bang. Het schoonste stukspel van je leven, dat is de koning.